Bij een nieuwe video van M-Talk-Boca. Ik ben Malou, ik ben 10 jaar oud en vandaag gaan we weer een nieuwe video doen. Namelijk tweelings en zo, dus dat wordt super leuk. Maar als eerste wil ik even wat zeggen. Ik weet niet of ik de naam goed uitspreek. Suzanne van Dijk, shout-out naar jou, want jij hebt echt een hele leuke story gedaan. Zij had opgeschreven in de reacties, tweeling Lisa en Emma en moeder Lotte en vader Max. Maar als eerste wil ik even zeggen, dit is een beetje de stoere van de tweeling en dit een beetje de zoete van de tweeling. Dus laten we beginnen en nog shout-out naar jou, Suzanne van Dijk. Dus zet ik even dit dingetje weg, want die hoort daar niet. Laten we beginnen. Goeiedag. Eindelijk weer opstaan. Nou, in tegenstelling tot mijn zus. Als je haar wakker maakt, is echt alles een probleem. Ik laat haar maar slapen, want zij gaat echt boos worden. Even kijken wat ik aan ga doen. Ik vind deze echt zo leuk en schattig. Even kijken of ik nog een appje heb gekregen. Oh! Yay! Liv belt! Hoi Liv! Hoi! Kan je vandaag spelen? Ik weet het niet. Ik bel je terug als ik het weet, ja? Is goed. Doei. Doei. Liv is zo lief. Ik ga naar de bank. Oh, ik vergeet helemaal mijn haarband. Zo. Even later. Oh. Belt me nu weer. Hallo. Met. Oh ja, en jongens, ik wil nog even wat zeggen. Hun zijn ook een babysitters. Dus als de ouders het niet zijn, gaan hun babysitten. Zijn babysittersclubje. Hoi, met Lisa, Emma, supercoole, vet gave babysitter service. Met wie kan ik u van dienst zijn? Oh, hallo. Kan mijn kleine Nora vandaag komen? Ja, ik ga het even met Lisa overleggen. Is goed. Lisa? Ja? Kan Nora vandaag komen? Oh, om te babysitten. Ja, tuurlijk. Lekker gezellig. Oké. Oh, babysitten. Ja, dat kan zeker. Hoe laat zou dit willen? 2 uur? Ja, dan zijn mijn ouders ook weg, dus dat kan. Oké, dan komt ze dan. Joe. Joe. Dan moeten we weer babysitten. Oh. Dit vind ik zo leuk. Het is niet normaal. Ja. Oh, ik heb het niet eens gekregen. Oh, ja. Ik maak papa en mama wakker. Mama, pap! Oh, wat ben je aan het schreeuwen, joh? Ja, 2 uur komt Nora bij ons. Ja, dan zijn we toch naar een call, dus ja. Op, mama vertelt je het wel. 2 uur komt Nora bij me, dan gaan ze oppassen. Oh ja, is goed. Heb je het pinautomaat al? Ja. Oké. Ik ga nog even verder zitten. Dat ga je niet. Mam, ik ga mijn ontbijt maken. Oh. Ik ga lekker ongezond eten. Van mijn moeder mag ik nooit ongezond eten, maar ik ga vandaag gewoon stiekem broodje worst eten. Zonder bord. En wat drinken pakken. Jongens, ik was vergeten om bij te vullen. Dus even de beker staan. Zo, melk. Heb je nieuw eten gepakt? Ja. Ik heb al zelfs een broodje worst op. Dat mag niet van mama in de ochtend. En dat weet je donders goed, Emma. En toch doe ik het. Lekker puh. Zus moet altijd met de dingen bemoeien. Ik hoor je. Wat ga je doen? Ik? Je hoeft niet alles te weten wat ik ga doen van mijn hele leven niet, toch? Oh, je bent zo irritant. Jij bent irritant. Oh. Ik
kan nu maar eenmaal zeggen, ik ben stoerder. Vandaag moeten we ook naar school, maar gelukkig maar tot... Waarom heb ik weer gedaan? Hallo, met Emma, Lises Emma, supercoolig, vetgave babysitter service. Waar kan ik mee van dienst zijn? Wie kan... Max? Nee. Max, zo heet mijn vader. Oh, sorry. Luke, over een maand, over 2 weken hier komen. Ja, tuurlijk. Hoe laat? 5 uur. Oh ja, prima. Tot hoe laat? 6 uur? Ja, is goed. Doei. Jongens, die telefoon gaat eten. Dat is heel irritant. Kom je mee naar school? Ik heb nog niet ontbeten. Ga dat dan doen. Zo irritant. Mijn zus wil altijd op het allerhaatst weg. Broodje tomaat vind ik wel lekker. Lekker. Ik eet wel op mijn gemakje hoor. Oh, ik maak door mijn schoenlens vast. Broodje. Chips, altijd lekker. Oké, jongens, dit was even de voorraad. Want ik kan dus heel even zo verhaal. Zo. Dit drankje. Moet ik ook even kaas uit de voorraad pakken? Nee. Ik neem broodje aardappel. Eigenlijk, ik kan altijd broodje friet maken. Dus dit was even broodje friet. Zo. Met er ook fruit mee. Heel irritant. Maar ik heb chips mee. Dus je heeft niks te klagen. Oh, heerlijk. Zo lekker. Ik pak ook even mijn tas. Mama en papa zijn nog niet eens wakker. Geef mijn telefoon. Ja, ik wou die al meenemen. Mama en papa zijn nog niet eens wakker. Chipje. Ik vind broodje ei wel lekker. Ik zeg wel dat we weg zijn. En vandaag even niet op, hoor. Mama, papa, wij zijn naar school. Ja, is goed, lieverd. Ben je wel altijd thuis voor de babysitter service? Ja. En vergeet zeker niet te liken en te abonneren op mijn kanaal. Dat was de video weer voor vandaag. Dus doei!